In onze reis door Frankrijk rijden we nu op dit moment van Noord-Frankrijk naar de Champagne-streek. Wat een geweldig mooie omgeving. Als je van de gebaande paden afwijkt en niet de normale grote weg neemt, dan kom je door verrassende landschappen. Het is echt geweldig mooi. We zijn nu op weg naar een camperplaats die we in een boekje gevonden hebben van wat we van de NKC gekregen hebben. En dat zullen jullie zo wel zien. We staan echt op een camperplaats, midden tussen de champagnevelden, met een geweldig mooi uitzicht. Geniet even met ons mee. We hebben een champagneproeverij gedaan en uiteraard even een paar flessen gekocht om mee te nemen. De camperplaats ligt op de top van een heuvel met een fantastisch mooi uitzicht. Helemaal tussen de wijndruiven en vlakbij een dorpje waar je zo naartoe kunt lopen. Het is een gemeentelijke camperplaats van Muntigny en Champagne, midden in de Champagne-streek. Verblijf is er gratis en er zijn verschillende leuke dingen. Wil je meer weten van deze bijzondere camperplaats? Stel dan rustig je vragen in de comments.
Er ligt een parkje met een vijvertje en een bruggetje vlak naast de camperplaats waar je prima de hond kunt uitlaten. Laika die vond het prima hier. Het boekje De leukste camperplaatsen van Noord-Frankrijk hebben we gekregen van de NKC en er staan heel veel mooie plekjes in. We hebben er verschillende van gebruikt. Wil je weten hoe het verder gaat? Kijk dan ook weer naar onze volgende vlog. We zien je graag daar weer terug. En abonneer natuurlijk op ons kanaal en druk op het belletje, dan mis je nooit meer een vlog van ons.